Het specialistische team komt jaren na de geruchtmakende moord met een nieuwe kijk, een andere visie. Vooral ook nu uit ons onderzoek blijkt dat het toch vermoedelijk een dader is uit de regio. Sluit wel steeds meer het net zich om hem. Het kan best een bekende wezen. En daarom roep ik iedereen op van, als je hem iets weet, oer hem, of wat ik maar, vertel het. Dan ben je eruit en ik roep zelf de dader op om hem te melden. Want het net sluit hem toch. Rond 1 uur 's nachts springt ze achter op de fiets bij Spencer. De drie fietsen naar het plaatsje Buitenpost, zo'n 5 kilometer verderop waar Spencer woont. Aangekomen bij het NS-station en Buitenpost stelen Spencer en Marianne een fiets. Marianne wil alleen doorfietsen, zegt ze de jongens. Die willen daar in eerste instantie niets van weten. Je had die vriend van haar en die jongen erbij weer, had ze zijn dat mee wat overkomt is James schuld. Daar kan ik heel wat uithalen. En dan zei ik dat ik er graag bij heb willen. Daarom zeg ik dat nou even. Dan weet je de mensen in ieder geval dat het net alleen geweest is van ik wil alleenig. Want dat zit natuurlijk haaks op en hoor. Nog nooit is de kans zo groot geweest dat dit afschuwelijke misdrijf opgelost kan worden. En die kans mogen we nu niet meer laten lopen. We moeten hem grijpen. Natuurlijk zullen er tegenstanders van zo'n grootschalig DNA-onderzoek opstaan. Maar ik denk dat de Friese bevolking massaal moet zeggen, wij doen mee. Ik denk als iedereen het doet, dat de sociale controle komt van waarom gaat hij niet en hij wel en zo. Ik vind dat iedereen er gewoon aan mee moet doen. Als je naar verbergen, dan zou ik net weten waarom naar. Ja, als het uit een familie komt en het denkt, ja, een van mijn familieleden die kan dat doen. En dan kan ik me denken dat er gewoon binnen. Die zei, nou ja, gelijk leven net. Maar ik zou het net doen. Ik zou in volle meewerking gaan. Ja, ik wil wel meewerken, want ik heb hier niks te verbergen. Dus, en misschien komt er een oplossing aan. Je maakt er nou uit. Je mag je net langer omrennen.